om te klappen. Oh! Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Een Scootje Podcast in januari. Dat klinkt wat vreemd en dat is het ook. Maar Geertje, dat is allejaar het gevolg van het enorme succes Auroene. van Auroene Simmer. Precies, mijn naam is Arjen de Boer en hij is mooi zitten Geertje de Vries en de skipper van de Snekenpan, Jappie Visser. Speciaal welkom voor Jappie, mooi dat je er bent, Jappie. Allereerst natuurlijk de allerbeste wensen van het naaien hier, hè? Ja, Lixa, beste wensen. Ja, precies. Je hebt alle vingers nog. Zeker, alles Geen vuurwerk ongelokken. Nee, we hebben de rest gewoon. Tenminste, ik heb de rest gewoon niet. Goed zo. Nou ja, een behouden vaart, zeggen we dat maar steeds, hè, om in skipperstermen te blowen. Het wie, als we veromblikken, Jappie, op het Auroene kampioenschap, het wie toch een beetje een raar kampioenschap. Want Jim had het, na de ervaring bij Terhennen, ja, Jim had het kampioenschap net om als je kind. Nee, we verliezen een korte reis deze keer. Ja. Ja, is dat wel eens vaker gebeurd, Geertje? Ja, maar net mooi zo'n slim ongeluk. Maar het is wel eens vaker gebeurd dat de scootjes begonnen binnen aan het kampioenschap en jelve of nou een paar wedstrijden ophouden. Ja, hoe wie dat voor Jim? Om dan te zeggen van, ja, definitief ophoren? Ja, vervelend. Ja, vervelend is een eufemisme. Ja, nee, dit is weer een hele moeilijke keuze natuurlijk. Hè. Dus ik lag in het ziekenhuis. En ja, daar gaat alles wel verder hè, bij zijn boord. Ja, dus, maar je moet die beslissingen wel alleen maar met elkaar een maatje. Dus samen met het bestuur. En Sjoerd en is Heid weer erbij. Sjoerd Hofland, ja, mijn adviseur. Ja, wat gaan we doen? Maar Dola zit ziekenhuis. Heeft dat dan net daar een stem vol oer? Ja, ik ben een skipper. Dus in principe heb ik moet je als skipper bepalen waar je bang bent. Het laatste woord. Ja. Ja, ik al heeft jouw Brutse ribben en inwendig letsel en je leest in het ziekenhuis. Maar ja, goed, als ik hier zo van ik heb mijn hartskelen, dan heb je maar rust. Dan gingen ze dat zelf wel doen natuurlijk. Maar ja, dat doe je net met elkaar. Hè. Want die jongens die winnen alle keer nog vol vuur. Hè. Je zit eigenlijk midden in het kampioenschap. En op de hennen, dan beginnen de mooiste wedstrijden eraan. Hè. Dus, en daar heeft het heel lief vertraind. Maar waarom heb je net een reserveskipper? Want die heb je. Ja, die hebben we wel. Nou, gezien het feit van de impact van dat gebeuren natuurlijk. En heel eerlijk zijn, de voorspellingen van die komende weekenden en dagen, die wien nou, vrij pittig. En nou ja, qua wien bedoel. Qua wien, ja. En dus omstandigheden. Nou ja, je zuster wat er gebeuren kan, hè, maar een lietsfoutje. En, je hebt vertrouwen de reserveskipper nog net daar. Eigenlijk heb ik dat onderschatten. Maar dat denk je pas echt goed als het Safir is. Hè? En dat is dat de reserveskipper. Nou ja, doe maar vooruit. Ja, heb je toch net nodig? Ik maak je het gewoon al. Eigenlijk net. Hè? Wanneer Brug staat nou? Nou ja, dat was hij al. Dat was hij al. Jongens, ik heb een stelling. En die stelling is daar voor jij, Jappie. En dan mag ik gewoon ja of nee op zezen. En dan kunnen we de letter altijd op weer komen. En dan komt hij. Ik heb nog nooit zoiets engs meemaken als de onvaring bij Terhennen. Klopt. Ja, dat klopt. Want neem eens even mooi. Nou, die 30 juli op een snitstermarkt bij Terhennen. De eerste start wie valsk. En bij de tweede startprocedure gaat het dan vreselijk mis. Neem eens even mooi van minuut om minuut. Minuut om minuut. dat gebeurt in seconden. Oh, van seconde om seconde. Ja, je bent het ziel. Je probeert je plakje in die kring die achter die startlijn langs vaart. Hè. Dan komt een skip van bakboord en je skip maar die maai, die draait achter die waai en dan komt een skip naar die ta. En dan probeer je het beeld te creëren samen met die adviseur. Hè. We willen wel lezen, we willen bewijzen. Maar het is een griep in zo'n scootjes, hè? Een gaas. En dan, nou ja, dan probeer je in de positie daarin te claimen, om het zo maar te zeggen. Daar wil ik lezen en dus dat wordt mijn plak. Nou, dat duurt het ongeveer, hè, van wij binnen 10 minuten voor de eerste schot. De 10 minuten schot best er allemaal met de wanden. Dus dat is 20 minuten van tevoren. Maar dan op een gegeven moment komt dat wat in de verstelling. En dan moest je op een gegeven moment toch naar de startlijn. Nou ja, als je in de laatste per seconde dan zo draai je het in. Om klaar te lezen voor de start. En normaal gesproken gaat het altijd goed. Alleen nog nou ik hier helemaal net zo. Dus op het moment dat ik indraai, dan jij ik in je roppen. En ik zie onder de geek terug. Dat gebeurt in een paar seconden. En wat roept hij dan? Pas op, daar komt Huzem. Ik jij iemand zeggen en ik zie onder de geek terug. Nou, dat wie dat er al haast. Ik denk, oh jee, dit gaat mis. Dit wordt niks. En seconden later dan doe ik het gebeurd. Ja, maar wat gebeurt er dan? Ja, dan heeft hij die onvaring en dan klapt ik het helmhout om? Of? Ja, omdat hij weer vrij frontaal natuurlijk. Als de scamper bij elkaar langs staan, valt het allemaal wel wat mooi. Maar Huzem hier wil gaan.
Hè? En we waren relatief stil, dus dan werd de skip opgeschoten. En toen die wetterdruk om dat roer heen, klapt het helmhout om. Nou, normaal gesproken moet je dit net wezen, maar ik voel achteroer. Ik weet het eigenlijk nog net hoe dat gebeurd is helemaal. Maar toen kwam ik het helmhout in, hier in de Siede. Nou, dat doe ik zeker. Ja, ja, fjouwe Brutse ribben. Ja. Is dan. Ja. Hier is het ook een in de gaten, Geertje, hoe ernstig had het weer? Nee, hier wij net. Wij zeggen wel dat er wat gebeurde en dat er bij verschillende scootjes paniek wie. Of paniek, maar in elk geval gele vlaggen wordt dan lutsen. Om te Jan van we hebben gewonnen aan boord. Maar dat het bij Snit zo slim wie, hier wij in eerste instantie net in de gaten. Nee, ik heb begrepen dat dit echt geëvalueerd is. Toch? Dit hele ongeluk. Ja. Ja. Terug bij de SKS. Wie stond daarbij? Bij die evaluatie? Oh jee. Nee dus. Nee, ik denk het net, Jappie. Nee. Nee, voor mij net. Nee, nou, dan er komt wie de volgende vraag. Waarom wie stond er net bij? Geen idee. Sorry, Nee, weet ik net. nee. Want ja, Ik weet dat was Er bedoeld. waren 5 scootjes bij, zei Sietse Brouwer. Dat weet ik het echt niet. Nou ja, misschien is dat ik, omdat ik weer wel dan betrokken bij het ongeluk. Maar ja, en dat speelt dan om die hinne ouw. Dus ja, ik heb er net zo'n goed beeld van wat er nou eigenlijk gebeurd is. Dan is het misschien helemaal niet zinvol om mij erin uit te nemen. nee, maar neemt zo Huizen misschien wel wat kweer hoor? Nee, helemaal niks. Nee? Nee. Nee, maar Zoals het in een de formule vraag- is, het is een race-incident. Natuurlijk, je doet het lauwe net. Je ziet, die is net... en de ploeg van Huzum is net... Ja, als het wetter op gang is, nou, zo is even zeggen, die Nee. wie eruit kennen. Nee, klopt. Dat kan nooit je insteek wezen. Nee. Dus ik neem hem niks in kweer. Wat kan hij er aan dat ik dat draai? Nee, maar vlak na de tijd, in Langwaard praat ik met Dini, die zus. En die zei nog van, we moeten maar eens even machinaal praten. Hoe kennen wij nog zielen? Op deze wijze, maar regels van meer dan 50 jaar lien. 80 jaar lien zelfs. Wil ze dat alles eromheen is zo verloren. Misschien moeten we daar eens eventjes. En dat is wel een discussie. Die misschien eens viert worden had. Wat Ja. vind je ervan? Ja, dat is wel altijd goed. Dat staat in principe los van deze ervaring. Het is altijd goed om naar je organisatie te zijn en naar je regels. De hele situatie om je heen te verhoren, continu. Of het nou terug formules is of orenskippen die erbij komen, om oren mensen. Ja, de belangen. Orenbelangen, ja, er zijn altijd belangen. Die ben ik altijd al geweest. Maar ja, die worden net liedste natuurlijk. Nee. Nee. Belangen worden altijd meer. Zo is het. Geertje, er is weer een belrondje maken. En dan gaan we er altijd even lekker voor zitten, Jappie. Want Geertje heeft altijd de laatste roddels. Wat zijn de laatste roddels in de scootje verhaald? Nou, het werd een heel soort oorgang de laatste tijd is die naar je formule. Maar daar komen we nog wel even op, denk ik. Zeker. Ik heb natuurlijk even specifiek vragen naar Roddels hoe Snits. Ja, natuurlijk. Nou, Ja. ik ben benieuwd. Ja, niks. Helemaal niks. Pardon, nee, niks. Nee, want Snits is een beetje een eilandje. Binnen die scoots. Het is een sletten mierskip. Het is een slettenmierskip. Het is een secteachtig De gebeuren. snekkenman is een secte. Nee, maar dat wielt ze bij die huid. Ja. En zo stoot het ik, Jappie. En dat vind ik wel nieuwsgierig. Je binnen sletten. Ja, dat is... En bewust, hè? Bewust. Nou, dat vind ik net. Dat is net bewust. Want dat is... Ik snap net wat die mensen bedoelen. Ik ben altijd vrij eerlijk en hypen in mijn beleving. En Ja. Ja, maar er komt weinig naar boeten over naar je bemanningsleden of naar je... De sappige, smeuige de dingen die de juicy- mensen graag witten willen. ja, nou, dat zit altijd graag weten willen met zich bellen. Maar dan krijg je waarschijnlijk een heel saai antwoord. Nee, wij zitten zo net in elkaar, denk ik. Ik weet het wat het is. Nou, het enige wat ik weet is dat je hem naar je voorzitter hebt van het bestuur. Maar zo spannend is dat net. Nee, wat misschien wel spannend is de vastzitter van de SKS. Want we weten het, om altijd wat extra jibgong te krijgen in deze podcast, bellen we eventjes mooi René Nagelhout in zijn rubriek. Hey René, en dus zeg ik, hey René, is er nog nice? Hey, goeie. Goeie. Ja, weet je jongen, er is altijd nice. Beste weesje nog trouwens, hè? Ja, dank. Ja, je mik, hè, allegaar. En maar je doet het mooiste van successen. Hey, wij zitten even mooi... ik wil even rondkomen kwart over die evaluatie. Want ik doe even hoe het ongeluk maar snits. En goed dat we dat er bepraten wordt. Maar wat denk ik wichtig is, Jaap is inderdaad net bij de evaluatie geweest, maar er zijn scienceskippers en de wedstrijdcommissies bij elkaar geweest. En die hebben hierover praten. Het is goed om even te nemen dat er ook wel wat uitkomen is, waar we verzorgen hebben, goed naar je regels te zijn. Ja, onjekkend bij wat Dini ik zei het. Dus daar zullen wij het hebben het oerhand en daar zullen we het nog goed hebben.
Dus om Hartstikke te goed. zien de regels ten aanzien van de start. En nou ja, dus dat even ter onvulling van je verhaal. En er komt nog een evaluatie, ik mooi, de veiligheidsregio's, instanties, et cetera. En die vindt in januari plak. Maar dat is denk ik wel even ter toevoeging. Ja. Eén ding, wat het wichtigste is natuurlijk de nieuwe zielformule. Komt vast onder orde bij hem. Het is maar een romme meerderheid oornom vrienden weekend. Of oude weekend. En wat ik wichtig is om te nemen is dat bekend wordt is dat het SK Scootjesiel is dat het een van de 50 sterkste merken is in de Friese vrije tiersector in 2024. Oh, zo gezond. Ja, en het onderzoek van onder de volwassen bevolking van Friesland, door Hendrik Beerda, heeft dat uitwezen. Dus dat vinden wij vanzelf wel nieuwsgierig. Dus naast over ten klapper is de SKS heel erg bekend. Ja, vies dat gek? Nee, hartstikke goed. Nou, dankjewel René. Dit is weer een mooie toevoeging. Graag dien Oké. en succes verder met het programma. Jo, dankjewel René. Jo, Hartstikke tot mooi. Geertje, ben er nog meer roddels eigenlijk? Ja, want de vorige keer weer maar ook wat te let, hè? Want ja, Ja. de podcast die kreeg de opname. Toen kwam naar boeten dat Rolf Bouwmeester net meer dus analist wordt bij Omroep Friesland. Maar die wordt adviseur bij Jereveen. En dat vermoeden ik wel, maar ik kon het net krijgen. En dan mag je het net zeggen. Nee, maar daar ben je toch ook net vies van, toch? Ah, een beetje, af en toe een beetje juice. Nee. Ik mag minimaal 2 bronnen hebben en dan meld ik het hier. Maar goed, het goede nieuws is, we zijn wel dwanden met een hele grutte naam als nieuwe analist. Absoluut. Dan Ja. grutter als de Roelof Bouwmeester. Ja, echt net een gewone naam, echt een hele grutte naam. Nou, nog oornijs. Huzem had een orenskipper. Ja. Die 29-jarige Sander Meter. Sander Meter, de zoon van Johannes. Johannes stil ik weer op het scootje van Huzem dus. Hè, die keert weer om. Maar nou net als skipper, maar als adviseur. Ja. Hij werd opvolger van Siete, dus het scootje zal een stuk veiliger worden nou. Oh. Nee? Oké, jongens, een joggersvraag. Want meestal kunnen vragen opsturen naar sport@omroepfriesland.nl. En dit is een vraag in het Nederlands. Jappie, word jij, net als ik, ook vaak vergeleken met je vader? Achternaam zit er net bij. Groetjes Jordi uit Barcelona. Ja, bliksem. Ja, ik denk dat je altijd vergeleken wordt. Naar het verleden, ja, tuurlijk. Ja, maar die Huid is natuurlijk nog een keer SKS-kampioen. Ja. Ja, dan ontzit er bij die, denk ik, echt een enorm verwachtingspatroon. Ja, nou, dat hebben we gelukkig in de eerste periode goed onder het hellen. Dus daar hebben we heel weinig vragen meer over. Ja, want ik heb die klasseringen even opschreven. 2 keer 12e, Ja. een keer 8e, een keer 9e en een keer 5e. Nou, het Ja. positieve is, er zit wel een stijgende lijn in. Er zit een stijgende lijn hier, maar wel wat hurtigentje. Ja. Ja. Ja, het is nog net er één om de vlaag uit te hingen. Nee, net maar echt. die eigen huid zei altijd, een zo'n hier minimaal. Ja, precies. Nou, daar zitten we ongeveer op. Er zit wel ongeveer op. Ja, ik giet het graag al maken, hè, dit Ja. oude kampioenschap. Want, het werd toch weer een bijzonder kampioenschap. Prachtig mooi Heerenveen kampioen, super dien. Man, die doet het allegaar hartstikke goed natuurlijk. Maar het wie wel een kampioenschap werd een hoop kansen niet zitten. En nou, Echt van Snits, specifiek. Ja, ik denk het al. Hè. En in het voorseizoen win je hem heel sterk. We doen altijd wel leuk mee. Hè? En in zo'n kampioenschap daar komen er hele horen variabelen bij. Maar omstandigheden bij wedstrijden, gelokjes. En dus dat is een lange ademwedstrijd, zeg maar. Hè? Dus daar kan zomaar per ongeluk eens even jouw kant uitvallen. Hè? Dus daar gingen we misschien wel goed met mij in. Zouden we nou net weten, maar... Wat Ja. zie je nog dingen verhoord eigenlijk voor Takamier? Komt er nog... nee? Nee. Alles bood hetzelfde? Ja. De manning bood hetzelfde? Gruttenpad al, ja. Ja, hetzelfde tuig? Ja. Hetzelfde scootje? Hetzelfde scootje. misschien een... Ja, hij is wel heel. Ja. Ja, ik ken hem bij Brugge. Ja. Maar nee, met een nieuwe vak ben we maar bezig en daar gaat het om mee op. Oké. Want de hest alweer zielt, hè? De Roekelpolenrace Ja. hest zielt. Hoe wie je dat om daar weer te zitten? Want dat liep het mij best wel ingewikkeld. Oh, een beetje spannend natuurlijk. Ja. Ja, maar dat heb ik altijd voor een wedstrijd. Maar ik zelfs voor een training. Dus, Maar nou wel wat meer, of net? nou, net in het bijzonder. Nee. Je ging wel even met mijn oren mindset erin. We gingen die roekenpaal net in met de uitspraken van zo zijn dat we dit even winnen. Nee. En dan we gingen wel lekker even fut, weet je wel. Dus dan zit je op een hele andere manier op het skip. Ja. Dus, Ik wil nog één ding, Freetje, want de vergelijking met die Huid. Vind je dat vervelend dat mensen vaak die vergelijking maken? nee, Nee? nee, helemaal niet. Want het is ook logisch. Omdat het je Huid is. Ja, alleen de meeste zeggen naar de kampioenschappen, en dat snap ik. Want daar hing het alles van aan elkaar. Hè. Daarvoor begin je onder wedstrijd, dan voor een kampioenschap. Dat is beter net mooi dan.
Maar ja, wat is wat ik zei, ze zeggen dat eerste stukje slaan ze al dit uur natuurlijk. Ja, die onrinde en hij daar. Ja, tuurlijk. Ja, want hij is nu duidelijk is hij nog een keer kampioen worden. Nou wil Douwe Visser-Grauw, die is nou 8 keer kampioen. Ja. Die wil ik heel graag nog een keer die Jochen helje. Ja, en eigenlijk hier meer. hier meer, dus zie je. Het is verhaast niet. Het Bonifatius is dat makkelijker. Want dan kan ze wat Simmer kan erop boksen. Ja. Maar van, helpt hij die Jochen nog wat dingst toe? Grauw. Ja, nou ja... Helpt hij Douwe Snits nog in? Ik weet het net. Ik weet het net. Nee, Had dat ik het is... voorkomen kunnen, dan ging ik het proberen. Ja. Nee, maar we hebben Auroene Simmersioen dat Jereveen hartstikke sterk is. Ljouwert komt erom. De Jouwer komt erom. Snits komt erom. Het wordt er net makkelijker op voor hem. Nee. En want we moeten het nog eventjes hebben over die nieuwe formule. Want Geertje, lees even nu. Hoe komt het nog bij die nieuwe formule? Of eruit vinden als Joggers kwiet, als het al in Ruud lezing is. Ja, nee, dit is echt wel een heel technisch verhaal. En, Nog het even in Jippe Janneke taal. Jippe Janneke taal. Het wie is dat het quantimeters waar bepaald, of dat wordt bepaald door de formule. En dan wordt dus jongen uit het skip. Hoe lang is het, hoe breed is het, hoeveel het jipgong is het, hoe is het onder wetterskip, hoe is het boppen wetterskip. Nou ja, alle factoren, daar komt dan een formule op loslitten. En dan zeggen ze, doe maar zoveel quantimeter tuigen. Ja. En daar is u stemt. Er is de nieuwe formule jouwt net alleen nog meer om hoeveel quantimeter zeil als je hem maakt, maar ik hoeveel gewicht als je in het rom dwammast. En dat is om de wat zwiddere scootjes, Zuidwesthoek op Begeliks, die wie een behoorlijk in het nadeel. En het is de bedoeling dat dat nadeel nou wat opheft. Oké, maar uiteindelijk is er dan een stemming. En dan zijn er natuurlijk altijd skippers die zijn voor de nieuwe formule. En dan ben ik skippers die zijn chin de nieuwe formule. Nou, hoe ziet het nou, hoe wie die verdelen? Er zijn fjouwerscootjes, en want net alleen nog skippers moesten stemmen, maar ik de bestuurden, de eigenaren zeg maar, van de scootjes, die moesten niet maar stemmen. Nou, er zijn fjouwerscootjes, die zijn er op chin. Nou, kom maar aan. Namen en rugnummers. Ja, Ljouwert, wat zijn, Langwaar. En Ljouwert, wat zijn, Langwaar en Akrem. En Akrem. Jim heeft dus voorstemd, Jaap. Ja. Wie als ik in de wandelgangen jet heb, dat is een nieuwe formule misschien helemaal net in je vaardeal is. Nee. Nee, ja, dat is een formulebescherming op je eigen persoonlijke mening. Ik heb een paar keer naar die vergaderingen, daar ben ik daar wel bij. Als het naar het proces zit wat die mensen een troon om hebben, bij die mensen die erin, ik weet het nou maar even net. Maar dat proces is heel secuur in. Ja, en ik heb te min kunde om te zeggen van dit is wel goed of dit is net goed. En tuurlijk, het vervelende is altijd, omdat je over je discussies praat, er zijn altijd discussies die worden je wordt er naar elkaar hellen, dus er zal toch iemand wat bij krijgen moeten en iemand wat oude moeten. En dus ja, en voor sommigen valt het nou wel wat extreem uit. Ja, de sneekpan is eigenlijk een heel gemiddeld skip. Dus bij u verhoren het er nooit zo hele volle. Dus maar Jappie, dus zoals ik zelf die kunde net. Maar stel, er was naar je auto en daar heb je geen verstand van auto's. Dan neemt hij een mooi die het wel verstand heeft van auto's. Ja. Als er een nieuwe formule is, dan zie ik er toch hier erbij die het er wel verstand van heeft. En die het zei van, god Jappie, dan moest voor of dan moest sinds stemmen. Nou, nee, meestal heb ik wel. En de heeft dat advies wel kregen. Die hebben ik naar datzelfde proces doen en die zeggen van dit is een goede formule, dit klopt. Dus al is het dan een beetje in het nadeel van de snekerpan? Ja, het is maar ik zeg dat ik net per se op een snekerpan alleen. Als zij zeggen, en de verklaringen die de mensen erbij houden, en die onderbouwing die ze erbij hebben, die is goed. Ja. En dan, wij moeten ook wat meer kilo's erin hebben. Nou ja, dan doen we dat, joh. Ja? Mag maar niks. Ja, maar deze instelling was nooit kampioen, Jappie. Nou, ik geef me erin net drokken maken, want ik heb wel horen drokte. Om eventueel kampioen te worden, ja. Maar heeft er weer een beetje zin, hoor? Zeker. Ja, want ik bij Jerre, Olly, want vaak komt Geertje heeft dan altijd de laatste dingen. En waar zit al hier in de sportskwallen? De Lemster zit al in de sportskwallen. Ljouwert zit in de sportskwallen. De Jouwer. De Jouwer, zit je al hier in de sportskwallen? Nou, net alle, dat weet ik zeker, want ik net. Maar er zijn een hele hoop jongens die... Nee, dat is er net uit, Nee, dat is wel een beetje Arnold Schwarzenegger-achtig. Nee, maar hij hoeft net onder een grutskoor te zitten. Nee, ik heb een paar van die bomen van jongens die inderdaad, die durven net ons. Als ik krijg weken binnen een bakje koffie, dan zitten ze al in de sportskwallen. En als ze van het werk weer waarom komen, dan zitten ze weer in de sportskwallen. Ja, dat is ik een hobby. Ja, precies. Maar waar mik je op voor Takamier? Minimaal top 5? Top 4 vind ik mooi. Ja, top 4? Ja, laten we dat horen. Gaan we ons best voor doen. Hartstikke goed. Nou, we zijn er alweer doorheen. Want we zijn er dus nou 11 mannen. Geertje wist dat al, maar de podcast, oh wat een klapper. Waar willen we de volgende keer?
Douwvisser. Douwe Visser van Grauw. Grauw. Heb ik gelijk even een vreetje. Ja. Of die nog een oefening er nog eens een keer onder Ja, komen. precies. Toch? Of Ja. misschien wel de Ja. tiende. Ja. En dat Japje er alles aan het was heel, om dat ervan te We komen. zullen hem even Ik denk dat scherp er ook- ondervregen. Ik denk dat er ongeveer tredje binnen, hè, die dat proberen te voorkomen. Ja. Dank voor die komst, Japje. Graag om de volgende keer. En de volgende klapper. Dag.